Ik ben geadopteerd. Opgegroeid in Eenrum. Omarmd door een warm gezin. Heeft mij opgevoed. Ik zit nu in de auto op weg naar mijn ouders. Julissa mooi hier achterin zit lekker rustig. Die heeft net haar powernapje gehad. En ja, nou zijn we allebei vol energiek om gezellig bij opa en oma op visite te gaan. Ik ben op weg naar Eenrum. Waar het allemaal begon. Iets waar ik veel over nadenk deze dagen. Natuurlijk. En dat moet ik ook doen. Want ik moet beginnen bij het begin. Maar eigenlijk vanaf mijn 13e is het besef echt gekomen dat ik geadopteerd was. Nee, dat is niet waar. Dat is helemaal niet waar wat ik zeg. Eigenlijk al van een hele jonge leeftijd was het voor mij al wel bekend dat ik niet in een gezin zat dat mijn familie was. Op een hele jonge leeftijd voelde ik al een aantrekkingskracht tot andere gezinnen. Ik mengde me al heel snel met andere gezinnen. Want ik wist, het huis waar ik leefde, waar ik woonde, dat is niet mijn echte familie. Dus eigenlijk ben ik van jongs af aan ben ik al heel veel bezig geweest en misschien al wel zoekende geweest naar de familie. Met de hoop dat ze in een straal van misschien een paar kilometer bij mij in de buurt wonen. We zijn nu in Winsum. Ik weet niet of de kijkers bekend zijn in deze locatie. Of jullie bekend zijn, maar Winsum is toch het genomineerde mooiste dorp van Nederland. Dat is ook wel leuk om te vertellen. Ik ben naar school gegaan, naar de Groene School. Groene School, ik moet even iemand laten oversteken. Die stond verstopt achter een kerstboom. Dat kan ik natuurlijk niet zien, maar wauw, punten gescoord hoor. Punten gescoord. Ja, meneer, u heeft voorrang. Die heeft ook voorrang. Nou, wat ga je doen? Nou, dan ga ik voor. Je hebt voorrang hoor, ik weet niet waar we blijven stilstaan. Dan doe ik dat gewoon hè. Weet je, dat is mooi hè. Mensen zijn zo gul en zo aardig en die denken, nou we geven je voorrang. Alleen jij saboteert de hele verkeersregeling daarmee. Dus iedereen raakt daarmee verward. Nou ja, goed. Maakt het ook helemaal niet meer uit. Daar hebben we het ook helemaal niet over. Dat zijn nog andere dingen. Kijk, nou ga ik voorrang. Terwijl ik niet voorrang heb. Maar ik denk, ik ga gewoon voor. Oei. Oh, ja, ik heb Jelisa achter de auto. Die is rustig aan, rustig aan. Geadopteerd. Een leven die niet vanzelfsprekend is, kan ik jullie meegeven. Een leven dat je eigen wordt, maar een leven vol met onzekerheid kan ik je ook wel meegeven. En het is eigenlijk bizar dat je de meest diepste onderwerpen, waarbij je totaal niet op je plek voelt, je hele leven meeneemt. En toch ergens op een of andere manier het een plekje kan geven door middel van te accepteren dat het zo is. Dat is echt bizar, vind ik persoonlijk. Onacceptabel eigenlijk. En dat is precies de reden waarom het tijd wordt dat ik nu actie onderneem. Ik accepteer het niet meer. Ik wil er meer over weten.
Ik wil zoveel mogelijk weten over mezelf. In hoeverre dit haalbaar is natuurlijk. Want het is zoeken naar een speld in een hooiberg, kan ik jullie wel vertellen. Ik kwam lang niet altijd op school. Ik was echt soms half dagen weg of helemaal dagen weg. Maar ik werd nooit geschorst eigenlijk. Ik heb wel een schorsperiode gehad daar, omdat ik ja, hoe zou ik het zeggen? Ik was best rebels. Er was ooit een politieauto die stond daar op het schoolplein voor iets anders. Ik heb geen idee waarom. Nou, zo stoned als een kanaal als ik was, stond ik lekker mijn sigaretjes te roken op het schoolplein in de pauze. Wat deed ik? Ik liep op die politieauto af op een hele drukke schoolplein met allerlei leerlingen. En het eerste wat ik deed een prachtige mooie karate kid. Ik schopte zo een zijspiegeltje van die politieauto af. Ik zie hem nu nog steeds echt een prachtige mooie boog in de bosjes terecht zien komen. En ik ben eigenlijk heel rustig weer naar binnen gegaan toen de schoolbel weer afging. Toen ik 13 jaar was, ben ik uit huis gegaan en toen ben ik rond gaan zwerven. En ik heb eigenlijk geen doel voor ogen gehad in mijn leven. Toen destijds. Ik heb veel te maken gehad met alcohol en drugs. En dat was eigenlijk de manier, zoals velen ook weten, die struggelen met emoties in het verleden, wellicht nu nog steeds. Dat alcohol en drugs is de beste manier om dingen te verzachten. Lange tijd gebruikt. Hele lange tijd. En wat ik zeg, ik heb rondgezworven, ik ben bij iedereen thuis geweest. En alcohol en drugs gebruikt, feestjes gevierd, vechtpartijen gehad. Nou ben ik niet zo'n vechtersbaas, moet ik even meegeven. Als het moet, dan moet het, zeg ik dan maar. Nee, het liefst keek ik aan de zijlijn mee en riep ik heel hard van: jongens, niet doen! Niet doen! Dit is niet hoe je het moet oplossen met elkaar. Praat erover! Ja, dat is wel echt al een moeniesje. Een moeniesje. Nee, ik ben nooit een vechtersbaas geweest. Niet zoveel later stonden er 2 politieagenten bij het klaslokaal. En die riepen mij bij. En die zeiden van, jongeman, heb jij zojuist onze spiegel eraf getrapt? En ik natuurlijk ontkennen. Ik denk, ja dag, ik weet van niks. Nou, moest ik meekomen. Toen ben ik bij de directeur gekomen en die heeft een woordje gesproken. En die hebben ook gezegd van, ja moeders, heb je dit en moet je dat. En ik was een beetje opgefokt natuurlijk. En ik zeg, luister, ik heb niks gedaan, doe niet zo paranoia. Laat me met rust. Nou, daar gingen de handboeien hoor. Direct, handen op de rug, handboeien. En ik kon geen kant meer op. Ik moest meekomen naar het bureau. Ik heb daar denk ik net 2 uurtjes gezeten, nog niet eens. En ik hield het dan niet meer vol. En ik ging vol in de bekentenis. Direct. Die agenten waren echt super aardig. Ze kwamen elke ronde, een half uur kwamen ze terug en zeiden ze: wil je een bakje koffie? En weet je al de bekentenis? Wil je al iets meer zeggen? Nee. Maar na 3 keer heb ik gezegd ja, ik was het. En vanaf dat moment heb ik volledig alles bekend. En heb ik een taakstraf ervoor gehad, waarvan ik politieauto's moest poetsen. Eigenlijk heb ik een echt topdagen gehad daarmee. Ja, ik hield van bezigheid. Ik had een drive om te werken. Geef mij een taak en ik doe het voor je. En die taakstraf was echt een perfecte besteding voor mij.
Ik kan me heel veel fases herinneren. Echt fases. In de zin van, ik heb een fase gehad in mijn leven dat je alleen maar boos was. En dat was denk ik toch wel echt vanaf, nou ik denk 10 jaar tot en met 14, 15. Dat ik een fase had van woede. Ik was thuis en ik stak alles in de hens. Echt. Ik stak alles in de fik. Bij ons thuis, bij mijn ouders thuis. Ik was onhanteerbaar. Ik maakte alles kapot. Ik sloeg en schopte gaten in de muren en de deuren. Ik ging overal op krassen en tekenen. Puur om mij te uiten of zo. Nutteloos, maar dat was mijn manier van uiten thuis. Ik begon te dealen. Er kwamen gubere mensen bij ons thuis. Mijn ouders konden het niet accepteren, maar ja. Met mijn grote bek die ik had, konden ze weinig beginnen. En boos. Ontzettend boos. Woedeaanvallen. Elke dag. Meerdere. Op den duur. Hoefde ik niet naar school, maar ik werkte. Ik ging auto's poetsen en die agenten waren echt super tof. Die waren dankbaar. En die auto's waren spik en span, joh. Ja, ik deed echt 100% mijn best. Nou, op die manier heb ik mijn groene schoolherinneringen uit Winsum. Inmiddels zijn we gearriveerd in Eenrum. Bij mijn ouders in Eenrum. Dus ik zet de video zo meteen voort. Er staat ook op proces 278-94, Moenie staat erboven. Oké. Nou gaat het gebeuren. Goed. Dat zijn de papieren. Dus dit is een proces, dit kregen we bij de rechter. In Sao Paulo. En er was ook een advocaat bij, die sprak Duits. En de rechter, dat was Carlos Eduardo Andrade Sampaio, met een hele mooie jas had hij aan. Maar dan kregen we dit erbij en dit is Monies. En er staat de beschrijving van jou en ook de moeder, de naam van jouw moeder. En er staat de vriend van je moeder, staat de naam onder. Oké. Je moeder heeft dus een jaar... Dus dit papier nadat is je- meegegeven uit het gemeente, dit is het verhaal uit het weeshuis uit het weeshuis, de wereld. van de maatschappelijk werkster. Die gaf een beschrijving van jou. Ja, En wat zij wist, toen jij gebracht werd in het weeshuis door de vriend van je moeder. Maar hij had geen naam, daar hadden ze geen naam van helaas. Kijk, dit is de vriend, er staat wel, de vriend gaf wel zijn naam, Claudio Noor Nascimento. en we hebben jullie nog contactgegevens van de maatschappelijk werker? Nee. Want dat is Nee. eigenlijk een Ja, aanknopingspunt. Het weeshuis weten we ook niet meer Nou, maar dat heet. is Maar kan dat ik, is kun je via navragen. Wereldkinderen. Dat kunnen we navragen bij Wereldkinderen. Je Dus bent via wereldkinderen zou er een aanknopingspunt zijn met die Dan maatschappelijk weten we werker, wel waarvan deze brief ook is als er nog opgesteld. is, hè. de maatschappelijk Een hele werkster jonge vrouw. die werkt voor Dit is een Wereldkinderen. brief van Wereldkinderen met alles erop. Nee, van de rechter, Of van de rechter inderdaad. van de maatschappelijk werkster Ja. van het weeshuis. Dus Nou, Moenie staat hier, een jongen met donkere huid, krullend donker haar. Het is een mooie jongen, eenkennig en plast in zijn broek. Die was heel klein. Die was nog maar 2,5, hè. Hij ziet er erg goed uit, is stil, rustig en heeft een grote buik. Hij is groot voor zijn leeftijd. Volgens de psycholoog van LAM, wat is de afkorting, weet je niet? Is hij 4 jaar oud. Hij kijkt droevig uit zijn ogen. Hij is onzeker, heeft geen stimulatie gehad, geen genegenheid, niets. Hij kan heel makkelijk huilen. Wanneer hij met andere kinderen
speelt en niets van hem wordt afgepakt, huilt hij tot een van de leidsters hem komt helpen. Volgens de kinderarts, Ja. hij is normaal maar oh, dit is waarschijnlijk Kun je het toch vasthouden? van Portugees naar Nederlands vertaald, of niet? Ja. Ja, precies. En het verslag was ook niet zo uitgebreid. Nee, een beetje volgens de Een kinderarts, beetje eenvoudig. hij is normaal maar hoeft van alles. Ja, dat is ook onduidelijk. Hij heeft van alles nodig, is denk ik bedoeld. Hij hoeft van alles, hij behoeft alles, hij heeft van alles nodig. Ja, hij heeft van alles nodig. De psycholoog zegt dat hij heel verstandig en ingetogen is en heeft stimulantie nodig. Ja. Hij ziet er heel mooi uit. Ja, dat vinden ze heel belangrijk in Brazilië. Ja. Dat is wel zo hoor, Dus- uiterlijk. Uiterlijk is Is- heel belangrijk. Het is erg belangrijk. Ja. Hij is stil, rustig. En ze beschrijven heel veel hetzelfde. Hè? Ze blijven Ja. continu Het op is- hetzelfde Het is terugkomen. niet zo'n uitgebreid verslag. Ehm, Veel tegen. Een beetje oppervlakkig. Rustig luistert hij goed naar iedereen, maar hij heeft wantrouwende ogen. Volgens haar is het normaal, want alles dat we over hem weten is dat iemand hen heeft achtergelaten in het tehuis. Oké. Alsof ik in een of andere film zit. Ik ga mijn passie erin gooien. En ik hoop dat er een ontdekking komt dat dat echt waanzinnig gaat worden. Ook al is het maar een klein detail. Daar krijg je al kippenvel van. Een klein detail is al genoeg. Een klein detail van een feit dat je eerder nooit over mezelf wist. Een klein detail van een feit dat ik eerder nooit over mezelf wist. Dat zijn kippenvelmomenten. Kleine stapjes is voor mij al genoeg. Mijn leeftijd is geschat. Ik heb geen geboorteakte. En daarom moest mijn identiteit gecreëerd worden. Er zijn ook heel veel geadopteerden die ik ken die informatie hebben meegekregen wat helemaal niet klopt. Gewoon eigenlijk het hele document is gewoon vals. Precies. Want bij mij... Spijn? Holy shit. Ik vind het ook heel spannend. Echt hè? Ja, Echt hè? Ja, ik vind het heel spannend. Holy shit. overal zijn aanknopingspunten. Ja, verre wij weten, bestaat het wezen. Door